Vlogmas. Dag 1! We gaan starten, het is december. Welkom bij Vlogmas dag 1. Cause we got Christmas soul. Yeah, we got Christmas soul. Goedemorgen allemaal. Eindelijk is het zover. Het is vandaag 1 december. Wat betekent? Vlogmas gaat gewoon vanaf nu beginnen. 24 dagen lang. Elke dag een vlog. Dit gaat wat worden. Ik heb er heel veel zin in. Ik kijk er ontzettend naar uit om de komende 24 dagen voor jullie alles vast te leggen wat ik doe. Het is weer wennen. Ik heb natuurlijk een hele tijd daily vlogs gedaan. En ja, daar ben ik mee gestopt. Ben ik naar de weken overgestapt. En nu zijn we terug met dagelijks vloggen in de maand december. Ik heb er heel veel zin in. Zoals jullie zagen, de nodige lichtjes die zijn al neergezet. Ik heb daar een aantal lichtjes. Maar we gaan natuurlijk niet alleen vloggen, want er is namelijk ook iets leuks wat we eigenlijk elk jaar willen doen. En dat is de adventkalender. Ik heb dit jaar geen adventkalender voor mijn vader gemaakt. Het was vorig jaar te veel werk en het was echt super tof om te doen. Maar ik ben er eigenlijk te laat aan begonnen om het nu nog af te krijgen. Dus ik heb hem een jaartje overgeslagen. Waarschijnlijk wil ik het volgend jaar wel weer gaan doen. Maar ik heb natuurlijk wel gewoon een adventkalender voor mezelf aangeschaft. Dus die gaan we even openmaken. Dag 1. Goed, ik heb dit jaar gekozen voor een adventkalender van de Douglas. Dit heb ik eigenlijk geheel onverwacht gedaan. Ik kwam erachter dat ik nog geen adventkalender had, dus ik wilde er wel gewoon gelijk nog eentje halen. Dus dat heb ik gedaan. Mocht je trouwens een beetje horen of wat, ik ben afgelopen week heel erg ziek geweest, dus het zit nog steeds een beetje ziek in me. Dus ik praat af en toe een beetje door mijn neus, ik ben verkouden en ik hoest veel, maar dat mag de vlogster dan niet gaan bederven, dus we gaan gewoon lekker door. Maar goed, het is deze adventkalender. Het is de box van... Wacht, ik ga hem even daarin zetten. Dat is misschien wat makkelijker. Goed, het is dus deze box van de Douglas. Je hebt verschillende kleuren. Ik heb gekozen voor de rood. Dit is wel het meest kerstachtig en ik vond hem er heel erg leuk uitzien. Het is eigenlijk een box die je openschuift. En je kan hem dus zo neerzetten. En overal staan nummertjes. 8, 15, 21, 17. Hier aan de zijkant staan nummertjes. Aan de binnenkant staan nummertjes. Dus het is heel erg zoeken. Maar ik heb er wel zin in. Maar we gaan wel vakje 1 openmaken. Oké, vakje 1 gaan we openmaken. Ik zie hem eigenlijk al. Hij zit gelijk aan de binnenkant van de adventkalender. Hij zit hier. Hier bedoel ik. Niet daar. Daar. Dus ja, ik zou zeggen. Let's go. We gaan hem openmaken. Ik moet even kijken waar een opening zit. Het is een heel groot langwerpig papiertje. Daar gaan we. Oh, ik vind het zo zonde als ik die deurtjes afscheur. Oh, jongens, het is wel heel erg leuk. Het begint al heel erg leuk. Ik haal wel alle deurtjes eraf. Hebben we voor vandaag een nagellakje. Een bruine van de Douglas. Oh, die is echt heel erg vet. Ik was heel erg lang op zoek naar een mooi bruin nagellakje. Dus het komt heel erg goed van pas. Dag 1 is het nagellakje. Ik ben hier heel erg blij mee. Ik ga hem terugzetten in de adventkalender. Ik ga alles wel in de adventkalender laten deze maand. Vorig jaar haalde ik alles eruit en deed alles in een grote bak. Dat gaan we nu niet doen. Ik hou nu alles erin. En ja, we gaan kijken wat we het einde van de maand allemaal hebben gekregen. Wat ik allemaal heb gekregen, laat ik het zo zeggen. Het klinkt best wel gemeen als ik zeg ik, maar het mag wel toch. Het is december. Kijk! Ik heb hier ook een mooi plekje voor gemaakt dat het zo leuk staat in de kast. Jongens, ik heb er zoveel zin in. Ik heb verder nog geen kerstdecoratie hoor. Dus dat gaat ook nog allemaal komen. Het enige wat ik heb gedaan, je kan het nog best slecht zien omdat het nu nog best wel donker is buiten. Maar er staat Xmas, oftewel Christmas. Die heb ik hier neergezet met een paar leuke lichtjes. Maar goed, ik ben natuurlijk net wakker en ik zit vol energie. Maar er kan nog wel wat meer energie bij, dus ik ga even lekker aan een kopje koffie. Niet alleen ik heb natuurlijk een adventkalender, maar mijn vader heeft ook een adventkalender. En ze denken, waarvoor heeft hij die? Maar hij heeft een lege adventkalender van de Minions gekregen. En zijn eerste pakje was een Minion! Met een kersttrui, hoe leuk! Oh, dat is echt leuk. Ja, schattig. Ik heb ook geen ogen. Geen ogen? Oh, je kunt het afhalen.
Grappig. Ah, wel leuk. Nu al leuk. Jij ja, hebt ook niet zo'n heel klein dingetje in je eerste dag. Nee? Ik had ook best een grote. Ik had een hele grote fles nagellak. Ja, dat is om je lekker te maken, denk ik. Ja, de rest van de dag krijg je niks. Rockin' around the Christmas tree at the Christmas party. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Christmas songs! Goed, koffie nummer 2 is gehaald. Oh jongens, ik heb zoveel energie en dan ga ik nog zoveel koffie drinken. Dat komt echt niet goed vandaag. Wat er vandaag op de planning staat is niet zo heel erg veel eigenlijk. Buiten dat er een bestelling voor mij binnenkomt vandaag, een paar schoenen. Eigenlijk staat er voor de rest niet heel erg veel op de planning. Wel wil ik mijn kerstboom naar mijn kamer gaan halen. Die ik lekker neer kan gaan zetten. En een beetje opruimen. En dan gewoon een beetje rommelen vandaag. Een beetje rustig, relaxed weekendje. Een paar dingen voor school doen. Maar in ieder geval gaat vandaag waarschijnlijk wel die kerstboom er komen. En die gaat denk ik daar komen. Of daar. Ik twijfel een beetje. Ik weet niet wat leuker is. Ik denk dat hij daar leuker is omdat hij hoger staat. Maar ik vind hem daar ook wel leuk. Beslissingen jongens. Dat is niet altijd makkelijk. We gaan hem eerst gewoon lekker naar mijn kamer halen. En dan zien we wel waar we hem gaan neerzetten. Jongens, het begint al goed. Ik heb net de eerste beelden van mijn camera afgehaald. Dat wil ik wel gewoon de hele week door doen. Zoveel mogelijk gelijk van mijn camera afhalen. Zodat ik des te meer en meer kan blijven filmen. Maar mijn batterij was dus leeg. Want ik ben dus even naar boven gegaan om die camera leeg te halen. Toen ben ik naar beneden gegaan. Ik heb helemaal niet meer door dat die aan stond. Dus die batterij is nu gewoon helemaal leeg. Dus jullie hangen nu aan de oplader. Maar mijn batterij is gewoon leeg. Het is vlogmas dag 1. Het gaat nu al fout. Oh, echt hoor. Maar goed, in ieder geval, het is nu inmiddels 10:30. Ik heb lekker een poncho aangedaan. Het is een beetje koud, dus het is lekker warm nu. Ik ga even iets eten. Ik heb nog niks gegeten. Dus misschien ik even voor een broodje ga of zo. Even makkelijk. Ik heb toen niet zo heel vol, omdat ik nog steeds niet helemaal in orde ben. Ik ben ondertussen net de vlog aan het kijken van Gio, dat hij zijn huis ingaat. En wat een top appartement heeft hij in Rotterdam. Echt niet normaal. Ik ben ondertussen ook vlogmas video's aan het kijken, oude vlogmas video's, om gewoon lekker in de sfeer te komen van de kerstgedachtes en gewoon gezellig. Ik hou er echt van. En ja, ik ga even wat eten. Ik heb best wel honger eigenlijk nu. Ik ben niet zo'n ontbijtmens, maar nu heb ik wel trek. Daar is die dan. De kerstboom. En ik twijfel nog steeds waar ik hem neer moet zetten. Aan de ene kant wil ik hem heel graag bij mijn raam. Maar ik vind het hierop ook heel erg leuk. Ik ga even puzzelen. Goed. Ik kan maar één ding zeggen. En dat is... De kerstboom staat. Goed, hij staat. Dat is in ieder geval één. Ik zet jullie heel even neer. Ik ben even een paar kabeltjes nog een beetje aan het proberen weg te werken. Dat die niet zo heel erg te zien zijn. Maar ja, hij staat. En ik vind hem eigenlijk best heel erg tof staan zo. Ik denk dat ik hem ook lekker zo laat. Er hangen al wat kleine balletjes en slingers in. Maar die blijven er natuurlijk niet bij. Ik ga hem nog compleet volhangen. Maar
Ik ben nog niet helemaal uit welke kleur ik nou eigenlijk wil dit jaar. Er hangt een beetje Sam roze, bronsroze-achtige kleurtjes in. Die zijn die hele kleine balletjes die erin hangen. Maar ik wil eigenlijk een compleet andere kleur daarbij. Ik weet niet, ik wil een beetje risky gaan doen dit jaar. Maar ik heb nog geen idee wat en hoe ik het wil gaan doen. Dus ja, dat is nog allemaal even een beetje inplannen. En kijken hoe en wat. Maar in ieder geval staat die wel. Kerstboom staat gewoon, jongens. Oh jongens, wat heb ik hier zin in, echt. Ik wilde hem eerst aan die kant zetten, maar ik dacht, denk niet dat dat een heel goed idee is. Dus ja, hij staat. Dat is één. Nu de rest van de kerstversiering nog dit jaar. Maar dat komt wel helemaal goed. Net het eerste deel van de allereerste vlogmas video geëdit. En nu ga ik lekker een kopje warme chocolade met drinken. In een kerstbeker, want het is december, het mag. Even de vaatwasser zetten. Vaatwasser weer dicht. En we gaan zo lekker een kopje warme chocolademelk drinken. Lekker! En mijn ouders gaan kijken, die zijn nu naar de Phoenix. En die zijn aan het kijken voor kerstballen. Ik wil namelijk een andere kleur in de boom. Ik zeg, kijk voor iets leuks, behalve blauw. Ik zeg, kijk voor de rest voor iets leuks, het maakt me niet uit. Maar ik heb vorig jaar rood gehad. Rood met goud. Had ik dat goed, mevrouw? Volgens mij wel. Maar ik ben een beetje klaar met die kleur. Ik wil echt iets anders. Dus mijn ouders gaan nu kijken. Ik weet niet wat ze mee gaan nemen. Ik weet überhaupt niet of ze iets mee gaan nemen. Misschien vinden ze bijna niks. Maar ik heb er wel zin in. Ik ben heel erg benieuwd wat ze mee gaan nemen. Goed, ik hoorde de afgelopen tijd heel veel goede dingen over de film Princess Switch. De nieuwe Netflix film met Vanessa Hudgens in de hoofdrol. Ik ga hem nu kijken. Ik heb er super veel goeds over gehoord van iedereen. Dus ik hoop ook dat hij goed is. Het is kerstachtig. Het is winter spirit. Dus ik ben heel erg benieuwd. We gaan hem kijken. Goed, mijn ouders zijn inmiddels weer terug. Ze hebben een aantal leuke dingen meegenomen. Allereerst dit leuke iglootje. En die ga ik hier denk ik gewoon leuk voorzetten. Dit is dus gewoon een iglo met penguins. Alleen is het licht in. Kijk hoe cute. Die zet ik er zo leuk voor. En mijn moeder heeft kerstballen meegenomen. Allerlei verschillende kleuren. Ik ben zo benieuwd. En die kleintjes. Maar dit gaan we niet vandaag doen. Dit gaan we lekker morgen doen. Ik laat het lekker zo liggen. Ik ben heel benieuwd of dit heel gaaf gaat staan hier. We zijn nu in ieder geval beneden lekker film aan het kijken. En ik ben nog steeds mijn pakje aan het wachten. Want mijn schoenen zijn nog steeds niet binnen. En al mijn lichtjes staan nog steeds aan. Die ga ik even uitzetten, want anders heb ik straks dus een probleem, want dan moet ik nieuwe batterijen in doen. Maar we zijn dus beneden kerstfilms aan het kijken. En ik hou de versiering van de kerstboom voor morgen. Dat ga ik niet nu doen, dat ga ik echt morgen doen. Je ziet trouwens alleen een gat waar geen licht zit. Zit dat hiervoor wel? Hier zit geen lichtjes. Maar er licht aan deze kant. Even een stukje naar beneden toe hoor. Zo. Dat is iets beter. In ieder geval zijn we dus lekker kerstfilms aan het kijken beneden. Lekker aan het genieten met z'n drietjes. Lekker op de bank. Lekker chipje erbij. Lekker relax zitten. Oh, ik ben helemaal wit van de kerstboom. Dus dat is hetgeen wat we nu aan het doen zijn eigenlijk. Gewoon heel erg relaxed. Een hele leuke, maar hele fijne eerste vlogmasdag. Goed, het is inmiddels avond. Het is wat later op de avond. Nou ja, later. Het is 5:45. 5:45? Ja, het is 5:45. Ik ben even gezellig alle lichtjes en zo aan het aanzetten. Het is een beetje donker. We gaan even leuk alle lichtjes aan doen. Die moet aan. Die moet aan. Zo.
Deze moet aan. Deze moet aan. Hoppa, alles lekker aan. Een paar dingen te melden. Pakje is nog niet binnengekomen. Het is kwart over zes, dus misschien dat het nog kan zijn dat hij zo nog komt. Ik hoop het. En anders komt hij dinsdag. Maar goed, dat maakt niet heel erg uit. Ik heb net avond gegeten. Het is nu avond. Ik ga editen. Want deze video moet natuurlijk morgen online. Morgen. Ja, ik weet eigenlijk niet wat ik morgen ga doen. Dat gaan jullie allemaal zien in de vlog van morgen natuurlijk. Ik heb een aantal dingen leuk op de planning staan, dus dat zien we sowieso morgen. Ik moet uitkeren dat ik me niet ga verspreken wat ik de dag daarna ga doen, want dat is niet meer leuk. Maar goed, ik ga de vlog wel eindigen. Vlogmas is eindelijk van start gegaan. Ik heb een hele leuke eerste vlogmasdag gehad. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om deze allereerste vlogmas video te zien. Ik hoop dat jullie net als ik heel erg vooruitkijken naar de rest van de maand december. En ja, wil je me sowieso blijven volgen de komende vlogmas maand? Abonneer dan even op mijn kanaal. Check ook eventjes mijn social media in de link in de beschrijving. En ja, dan zou ik zeggen bedankt voor het kijken. En dan zie ik jullie morgen. Doeg!